belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Oud-minister van Financiën George Jamaluddin is eerder in hoger beroep veroordeeld tot 30 jaar cel. Daarop besloot Jamaluddin naar de Hoge Raad te stappen. Advocaat Paris Daans heeft nu een advies gegeven aan de Hoge Raad over het vonnis. Het advies van de advocaat-generaal stelt dat de straf in stand kan blijven. Jamaluddin was bij de Hoge Raad in cassatie gegaan tegen de veroordeling door het Gemeenschappelijk Hof van Justitie in Willemstad. Dat sprak van een moord op bestelling. De conclusie van de advocaat-generaal is niet meer dan een advies. De definitieve uitspraak van de Hoge Raad volgt op 7 juni. Minister van Verkeer, Vervoer en Ruimtelijke Planning Charles Cooper heeft laten weten dat er 4 miljoen gulden is vrijgekomen om te beginnen met het opknappen van de straat op Curaçao. Dit jaar zou er 14 miljoen voor moeten worden uitgetrokken, maar dit is een begin, aldus Cooper. Daarnaast heeft hij een grootschalig plan om de hele infrastructuur van Curaçao te verbeteren, maar dat kost 300 miljoen gulden. Daarover moet eerst nog worden gesproken met het College Financieel Toezicht, aldus Cooper. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunico. Llama no centro de cliente na telefone 0800-035 de Jaluna para Viernes voor die setor de mente te setor de noite para turno serviço of patrão cita. Se você traz cita para Sabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós vai mais fácil. Sim, a Colectra su centro de cliente wordt klapa servibo na momento que te comini abo. De 3 geschorste agenten in de Marnix-zaak zijn weer aan het werk, dat meldt de Extra. Ze werden op non-actief gesteld gedurende een onderzoek van de Landsrecherche naar hun betrokkenheid tijdens een drugscontrole op het Marnix College. Dat was meer dan 7 maanden terug. De 3 voerden controles uit waarbij 25 leerlingen zich geheel of gedeeltelijk moesten ontkleden. Het onderzoek heeft aangetoond dat er geen juridische gronden bestonden voor de controle. Later dit jaar staan de 3 terecht voor hun daden, maar tot zolang mogen ze weer wel aan het werk. De rechter heeft gisteren een 25-jarige man veroordeeld tot 20 maanden gevangenisstraf. Hij probeerde op 15 januari van dit jaar 25 bolletjes met ruim 1 kilo cocaïne naar Nederland te smokkelen. Tussen 2018 en 2020 zat de man al vast vanwege smokkel van drugs. Nu stelde de man dat hij financiële problemen had en zijn auto moest afbetalen, maar hij was zijn werk kwijtgeraakt en daarom was hij overgestapt op het smokkelen van drugs. Volgens de man heeft hij nog steeds last van zijn maag nadat de bolletjes chirurgisch moesten worden verwijderd. Beelden van de man die in paniek raakte op luchthaven Hato verschenen begin dit jaar op sociale media. Gevangenen van de SDKK hebben dit weekend het monument van de aprilmoorden bij Suffisant schoongemaakt. Het hele terrein is opgeknapt. Het monument is opgericht ter nagedachtenis aan de moord op 15 Chinezen op 20 april 1942. De rechtbank heeft gisteren bepaald dat een 23-jarige vrouw 5000 gulden schadevergoeding krijgt. Ze was in eerste instantie verdachte in een gewapende overval die plaatsvond op 2 juni 2020 ter hoogte van het PSB-kantoor. Daar is de eigenaar van TOEIO Lotterie overvallen en is bijna 200.000 gulden buitgemaakt. De vrouw was eerst verdachte, maar bleek niets met de zaak te maken te hebben. Curaçao kent dit jaar weer een CU-optocht. Het oogstfeest zal plaatsvinden op zondag 3 juli. Dat heeft het ministerie van Onderwijs bekendgemaakt. Zoals bekend vindt CU normaal plaats op de tweede paasdag. Dit jaar zal het feest plaatsvinden na de Dag van de Vlag. CU werd voor het laatst gevierd in 2019. Daarna kon het niet doorgaan vanwege het coronavirus. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal. Vers van de pers.